Er zijn 100.000 dingen. Oh, wat was het? Maar over één ding. Wat is het nog? Zun je het gemaakt? Want stel je voor, een kleine veken. Aan die vaakjes nog. Aan deze avond is gebreken aan de teken. Vroeg de rechterhand er nog in. De rechterhand er nog in. We zetten kaas op de avond. Vanavond en vanaf. Want is het vastelavond. En als voor rechts van vriendschap. Links, rechts, links, rechts. Er zijn al 100.000 zinnen. Een verblijven op kampioen van de dag. Dus breng nog een rui voor mijn vriend en mijn vriendinnen. De zoekkoor. 2 handen nog in. 2 handen nog in. En dat wordt gaas op de avond. Vanavond en vanaf. Want deze vette vastelavond. En dat is van ergens van vriendschap gemaakt. En alles wat ik wou zeg, heb ik met 4 woordjes af. We zijn vriend tot de allerlaatste run. Dus op het gaas op de avond, vanavond en vanaf. Zoek u nog om het. Ik ga wel 100.000 keer en nog meer, telkens weer. Op zo'n avond, wie vanavond gewacht. En dan voor 736.000 jaar, eerlijk waar, lukt nog een word in nummer. Zoek u weer gaan zingen. Zoek u, naar de vuren. Ja. Laat de fase maar vullen, we zijn terug tot de allerlaatste run. Dus we hebben gaas op de avond, vanavond en vanaf. En laat mij nog even deze avond beleven, met die terug tot de allerlaatste run. Laatste keer. Dus we hebben gaas op de avond, vanavond en vanaf. Ik zeg goedemiddag, zo cool! Waanzin. Leven, ja. Schokkelen, zingen, ja. Nog eens. Zingen. Dank u wel.